Even, sowieso even een live naar Joeri Platen gericht. Niet over Joeri Platen. Joeri, bij Joeri Platen aan het Maskerd hebben we het ook voor je kinderen opgenomen. Want die zeiden van, nee, bij die gek moeten de kinderen weggehaald worden met jeugdzorg. Ik zeg, jullie gunnen die kinderen van hem ook heel wat, hè? Zeg, weet je wat je dan zegt? Want jouw kinderen hebben net zoveel rechten, hè, als die van mij. Maar blijkbaar hebben mijn kinderen bij jou geen rechten. Kan je allemaal niks boeien, hè? Dat mijn kinderen hun vader moeten missen. En dat ze eraan kapot gaan. En ze worden gewoon gegijzeld en vastgehouden. Met de grootste leugens. Over vader. Toch? Je bent zelfs tegen WSG aan het boksen en stampen, toch? Dan zou je toch naartoe gaan en alles en regelen. Dat vind ik goed. Als je dat bent aan het doen. Daadwerkelijk. Dan, hè? Ja. Ik wil geen vriendschap met mijn kind, daar heb ik gewoon een reden voor. Ik heb jou toen ontdekt omdat je helemaal uit je plaat ging, richting het politiebureau of bureau Brunsum. Korps Brunsum. Daar had je, ja, die had jou, ja, waar je zoon en dochter bij waren, had die jou gearresteerd. Daarvoor was je ook zo pislink. En daarna ben je vrijgekomen en heb je die agenten liggen te bedreigen. Ik maak je kapot en dit en dat. En ook die marechaussee. Bij de NATO. Wat niet de ambassade van Amerika is, Joeri. En ik ga jou niet voor gek verklaren. Dat doen anderen wel. Ik ben hier niet in die oordeelt. Wie ben ik om te oordelen? Maar jij kan ook niet over mij oordelen, kerel. En verder is, ik ben niet op oorlogen uit. Of ja, conflicten of wat. Of, ja. Ik heb geen vijanden. Jij bent ook geen vijand van mij. Maar ja, je bent ook geen vriend van mij. En ik gun je juist het beste. Want je hebt zelf ook kinderen. Ik heb een gezond verstand. Ik denk aan jouw kinderen. Want als het de vader en de moeder niet goed gaat, gaat het de kinderen ook niet goed. Is toch logisch? En zo denk ik. En dan kan ik mijn kinderen niet hebben. Het doet heel veel pijn en verdriet. Ja, ik heb een hart. Het zou niet goed zijn als het me niks deed. Huh? Maar ik ben blij dat jouw kinderen bij jou of bij je moeder omgang hebben. Daar ben ik God dankbaar voor. Zo eerlijk ben ik, kerel. En dan ben je me dan belachelijk aan het maken. Je bent gewoon aan het lachen, oh ja, tot ze mij hebben gearresteerd. En jij bent zelf, ja, ik denk alles is niet geldig. En dit en dat. En dit is, ja, dat had het over mij gehad. Dus ja, hè, ben ik dan niet onterecht gearresteerd. En ik heb met jeugdzorg te maken. En dat, ja, jij kan je dat helemaal niet beseffen, wat dat is. En ik ben niet vijandig of ja, gevaarlijk of agressief naar jeugdzorg. Dat ga ik niet doen. Ik ben wel emotioneel zwaar belast, ja. En dan zeggen ze, ja, je moet emotieregulatietherapie. Ja, verbaal doe ik alleen maar. Ik ga niet liggen te dreigen of wat dan ook. Alleen, ja, verbaal uit die emotie. He, wat ik dan gewoon nooit uitvoer, want ik heb geen strafblad of nooit gehad. Ze hebben me nog nooit gearresteerd. En nou, 48 jaar ben ik Joeri, en dan zouden ze me nou, he, ja, denk je dat ik dan ja, zo dom ben? En ik heb daar ook, en moet ik wel even zeggen, agent Rob, als ik het goed had. Jij bent agent, nou ja, ik vond je sympathieke gast, echt. Je was echt wel, ja. Dat zag je ook. Dat was niet ja, gespeeld. Dat was een leuke vent. En ja, hè, hij was ook heel schappelijk. Dus bedankt daarvoor, kerel. Niet dat ik daar graag nog een keer terugkom. Ik kijk wel uit. En ik hou me aan ja, wat me opgelegd is. Dat is gewoon zo. Want dit heeft toch geen zin. Het heeft nou toch even geen zin. Want ik maak het er alleen maar erger mee. Want ja, ik ben niet de enige die ja, geen stap verder komt met jeugdzorg. Dat is gewoon een feit. En verder is, ja, ik ken toch niks dan op dit moment. Want ja, jeugdzorg is nergens te bereiken, nergens te vinden. Ja, ik weet niks van mijn kinderen. Ja, dat doet wat met je, Joeri. Is dat normaal? Of ben jij geen mens? Snap jij dat niet? En ik hou rekening met alle kind, ook van die agenten, die hebben toch ook kinderen. He? Ik zou niet willen dat ook een politieagent te maken krijgt met jeugdzorg, bewijzen van. Dat wil niemand. En waarvoor ben je dan ook tegen de WSG in vechten? He?
Daar ben jij tegenaan aan het trappen. En alles aan het exposen. En dat vind ik ook weer iets goeds, want de waarheid moet boven tafel voor die kinderen. Ook voor jouw kinderen. Want die tellen bij mij ook mee. Ze zijn net zo goed bij mijn kinderen. Ik ga daar geen verschillen maken. Maar ja, die zei van Harry, dat boeit niet. Dat die onder jeugdzorg staan. Ze zijn hier nu helemaal lachen. Ja, Juri, kom op, hè. Ja, dat logisch, ja, heb ik zoiets van, ja, met jou wil ik geen omgang hebben. Als jij daarom lacht, dat mijn kinderen ontvoerd zijn, net zo goed. Dan ben je toch tegen hen strijden. Daarom, ik snap het even niet meer waar jij mee bezig bent. En je hebt nooit op mij gereageerd, je hebt me gewoon compleet genegeerd. En kerel, ik heb je toen, tijdens de demonstratie van het volk, heb ik je naar Maastricht gebracht, toen jij met die dingen dat de grondwet niet geldig was. Was je toen mee bezig, ging je dus zonder mondkapje, ging je daar naar binnen toe. En dan heb je ja, de boel liggen uit te lokken van zonder mondkapje. Kijk, ik kan gewoon zonder mondkapje, geen probleem. Ik denk, oh, die is helemaal gek, laat hem gaan. Maar hij laat het wel zien. Dus ik denk, ja, die is goed bezig. En ik heb jou niet gebruikt voor informatie, nee. Want ik heb jou nog zelfs, ja, ik denk, ouwe Juri, je bent een lopende schietschijf, je wordt staatsgevaar. Gaan ze je dadelijk zien, zo ging jij tekeer. En je hebt kinderen. Want ik ken jou vanuit het dorp, ik ken jouw vrouwtje ook vanuit het dorp. En je hebt me nou een mes in de rug gestoken, alweer. Maar ja, kijk Juri, ik kan dat hebben. Omdat ik weet dat ik in mijn recht sta. Ik heb jou niks aangedaan. Ik heb je zelf geholpen en gesteund tijdens de demonstratie van het volk. We zijn niet lang met elkaar omgegaan. Ik ken je al een hele tijd. Want ik woon ook al een hele tijd ja, met mijn ex heb ik daar samen gewoond in Schinveld. Snap je? Want toen zijn we niet met elkaar omgegaan. Ja, toen zijn we bij elkaar gekomen eigenlijk tijdens de demonstratie van het volk. Want ik zag dat jeugdzorg ook met jouw kinderen was in Etteren. En toen maakte ik me daar ook zorgen over. En dit is wat er gebeurde, Juri. Je moet wel eerlijk blijven. Want je bent mijn kinderen nou aan het benadelen hierin. Terwijl ik jouw kinderen niet minder zie als mijn kinderen. Mijn kinderen zijn mijn kinderen, blijven mijn kinderen. Jouw kinderen zijn jouw kinderen. Dat is niet alleen onze verantwoording om die op een veilige, gezonde en een fatsoenlijke manier groot te brengen. Nee, dat is ook nog eens een keer een plicht. En ook om je kind te beschermen. Nou, ik doe alleen verbaal. Ik ga niet zoals jij hier in Heerlen. Dan ga je het religie is een verkondigen. Aanvallen en wegduwen. Je moet gewoon met de mond. En niet met de handjes. Want ja, dan krijg je niks voor elkaar, kerel. Dan schrik je mensen af. En ik, ja, verbaal schrik ik blijkbaar mensen af. Omdat ik dan emotioneel, ja, het gaat om mijn kinderen. Die gaan 4,5 jaar mis. En nooit 4,5 jaar geen teken van leven heb gehad. Weet je hoe dat is, Juri? Ik ben een mens. En ik ben een vader. En vader is, als ik helemaal dat nou, afgedraaid zou zijn of wat dan ook, dan was ik nou ook gisteren niet rustig gebleven. Dan was ik helemaal tegen die agenten tekeer gegaan, maar dat doe ik niet. En dat betekent ook, en dat bewijst ook weer, dat ik mijn emotie, die dan heel erg zwaar op de proef gesteld wordt, onder controle heb. Angstig. Want ik ben bang voor de politie. En zeker als dat zo, zo dringend, uitdwingend en dreigend overkomt. Logisch, ga je toch ook zo reageren. En vader, wat jij doet, is jouw keuze, jouw verantwoording. Ik hoop dat je succes boekt, kerel. Klaar. Zodat jij ook dadelijk met je kinderen gewoon verder kan. Dat is mijn doel. Dat we verder kunnen met die kinderen. Een mooie toekomst gaan creëren met z'n allen. Dat is toch de bedoeling? En zonder geweld. Ik ben ook wel eens af en toe met de mond. Maar niet met de handen. Want slaan en ruzie en geweld en die conflicten, jongen, dat sloop je jezelf ook mee. Uiteindelijk. En ik heb in de zaal heel goed kunnen nadenken. Ja. En ook sommige agenten hebben ook best wel goede tips gegeven. Een beetje zo'n zetje, mindsetje. Dus. En vader Juri, ik ga jou niet dwars liggen.
Ik ben jou niet dingen weet dat belachelijk gaat maken. Want zelfs, ik heb je kinderen nog beschermd bij Jurie Plaat en Maskert. Ik zeg, zijn jullie nog wel goed in het hoofd? Jeugdzorg, gun je geen enkel kind of ouder. Ook niet Jurie Plaat, de kinderen van Jurie Plaat. Want het zijn net zo goed kinderen. Want daarna ben ik ook niet meer op die site gaan kijken. Ik denk, ik neem jullie ook niet serieus. En wat jij doet en wat je gedaan hebt, is jouw verantwoording. En voor mij heb je die vrijheid. Doe je ding wat jij denkt wat het beste is voor je. Maar ik heb jou tijdens de demonstratie van het volk heb ik je naar Maastricht gebracht. Naar Den Bosch een keer. Toen ben ik ook nog eens een keer die meid. Hè, die woonde daar ergens in een dorp in Rotterdam. Delfzijl of zo was het. Hè? Had je toen een relatie mee, een kortdurige relatie. En die was een weekend bij jou. En het, ja, op een gegeven moment was het over, heb ik haar met jou teruggebracht naar Delfzijl. En toen doorgereden naar Utrecht, want er was een demonstratie aan. En die dingen, jij hart, geef gas, ik wil daarbij zijn, ik moet wel rellen. Maar ik ga niet naar een demonstratie om problemen op te zoeken. Maar die ontstaan vanzelf. En zeker door verdeel en heers wat er in die demo-wereld en alles. En control opposition. En ja, noem het maar op. Daar speelt zich van alles af. Die zijn elkaar gewoon de tanden uit het vechten.